Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Nicole Wieme. En mijn naam is Hendrien van Walbeek. Vandaag hebben we het over een passie voor zingen, muziek en ik denk ook entertainment. Ja, het hele brede pakket denk ik. Dus, ja. Welkom. Dankjewel. Jaco, stel jezelf eens even voor alsjeblieft. Ik ben Jaco de Braal, ik ben 51 en ik ben een jaartje of 30 actief denk ik als streektroubadour hier in de buurt. Dus muziek maken, muziek brengen, veel optreden. Dus dat een beetje in een notendop denk ik. Ja. Een notendop. Ja. Ja. 30 jaar zingen in de notendop. Moet ik dat zien dat jij ook noten zingt, leest, kent? Nee, ik kan geen noten lezen. Ik kan wel goed akkoorden uit elkaar trekken en achter elkaar zetten om een liedje van te maken. Maar ik kan het niet uitschrijven als bladmuziek. Dat kan ik niet. Ja. Nee, daar heb ik iemand anders voor nodig. Oké, en hoe doe je dat dan? Hoe moet ik dat zien? Als ik zelf schrijf, en dat doe ik veel, heb ik vaak of een zin in mijn hoofd of een melodietje in mijn hoofd. Dat neurie ik in mijn telefoon. Van dan af ga ik er eigenlijk mee aan de slag, zodat net zolang dat ik een liedje heb. En dan trek ik wat mensen bij mij die wel heel goed gitaar spelen of heel goed met toetsen overweg kunnen. En die zijn ik in wat ik wil hebben, hoe ik het wil hebben, welke sfeer het moet zijn, welke akkoorden ik ongeveer verwacht. Maar sfeer is eigenlijk het belangrijkste. Vaak noem ik een liedje als voorbeeld. Ik zeg, kijk, een beetje zo moet dat klinken. Moet het heel licht zijn of moet het heel duister zijn. En die mensen waar ik mee werk, die kennen mij ondertussen zo lang. Die kunnen dat redelijk goed vertalen naar wat het uiteindelijk moet wezen. Ja. Nou, die krijg ik dan aangeleverd. Daar ga ik mee aan de slag, gaan we mixen en dan maken we een band. En zo maken we een liedje eigenlijk. Oké. Bijzonder. Maar jij zei net, je bent al 30 jaar actief in de muziek. Ja. Dat is een hele tijd. Ja, actief op een podium, zeg maar. Ja. Ja. Kun je eens aangeven hoe je ooit begonnen bent? Hoe dat ooit ontstaan is? Dat is wel een leuk verhaal, denk ik. Want ik ben ooit per ongeluk op een podium terechtgekomen. Per ongeluk? Ik heb altijd gevoetbald. In die tijd voetbalde ik bij Terneuzen, VV Terneuzen. En wij gingen op zondagmiddag na uitwedstrijden, speelden wij in Brabant, dat speelde ver weg. Gingen we op terugweg altijd langs de Raaiberg in Bergen-op-Zoom. Dat is een soort café, feestzaal, waar allerlei voetbalploegen op de zondagmiddag bij elkaar komen. Okay. Frank, de eigenaar, die zong altijd. En op een goede dag loopt hij met die microfoon door de zaal en die geeft hem aan mij. Dus ik begin te zingen en dat was André Hazes met de Vlieger, dat weet ik ook nog. Oh, leuk. En het werd helemaal stil. En ik denk, zo erg was het toch helemaal niet, dacht ik. Dus het viel echt stil. Ik denk, oké, dat is of niet goed of heel goed, dat weet ik nog niet. En hij kwam naar me toe, hij zegt, goh, doe jij dit vaker? Ik zeg, nee, ja, je geeft mij nu dat ding. Dus ik begin te zingen. Hij zegt, over 3 weken komt Lee Towers naar hier en dan ben jij het voorprogramma. Wat leuk zeg. En zo is het begonnen. Dus, Oké. Ja. En, sorry. En samen bij jullie trouwens... Ja, ik was zijn voorprogramma. En ik kwam hem ook tegen in de kleedkamer. En het leuke was, het was in Bergen-op-Zoom. En er gingen 2 bussen uit Terneuzen gingen mee. Dus er was 100 man uit Terneuzen was daar. Ik denk dat er 250 man in die zaal konden. Dus er waren er gewoon 100 voor mij. Die stonden de hele avond Chaco, Chaco, Chaco te roepen. En ook bij Lee. Dus dat is... Lee was minder geamuseerd, maar het was, voor mij was het een hele leuke start. Ja. En sindsdien is het eigenlijk nooit meer gestopt. Dus dat is wel leuk. Ja, dat was echt wel bijzonder. Ja. Je zingt alleen Nederlands of ook Engelstalig? Ik zing, als ik optredens doe, dan is het veel coverwerk. En dat is Nederlands en Engels door elkaar. Ik ga van André Hazes tot en met Tina Turner. Maar als ik voor mezelf schrijf, is het altijd in het Nederlands. Omdat ik... ik vind voor mezelf dat ik vrij goed Engels kan spreken, maar als je echt... ik schrijf heel autobiografisch, ik wil echt wel kwijt wat ik echt voel. En dat kan ik beter in het Nederlands en het Engels. Ja. Dus dat, Je hebt ook verteld dat je gedichten schreef en aan de hand van dat ontstaat er dan wat? Of? Ja, ik ben... als muzikant ben ik eigenlijk begonnen als tekstschrijver. Eigenlijk gewoon gedichtjes maken, dat doe ik al heel lang. Krabbeltjes, iets wat in mijn hoofd schiet. Wat dan gaat rijmen, een gedachte die ik heb, een gesprek dat ik hoor. Ik heb ooit iemand horen zeggen, als een profeet zonder geloof. Vond ik zo'n mooie zin. En daar ben ik een heel liedje onder gemaakt. En dan wordt het een heel versje, een gedichtje. En aan de hand daarvan ben ik gaan neurien en zo ontstaan eigenlijk die liedjes. En nog steeds gaat het op dezelfde manier. Ik heb of een deuntje in mijn hoofd, of een zin die ik heb, waar ik omheen ga schrijven. En soms is het een couplet zo klaar. Soms duurt het 3 jaar dat het helemaal af is. Dus dat hangt een beetje vanaf hoe dat gaat lopen. Heel bijzonder. Ja. Ja.
jij treedt elk weekend op of jij treedt op? Ja. Is dat ook elk weekend? In Of? principe elk weekend, ja. Oké. Voor corona was het elk weekend 2-3 keer. Na corona is dat wat minder, maar dat trekt ook weer aan. En Ja. dat wordt weer steeds meer, gelukkig. En je bent begonnen in Bergen op Zoom als voorprogramma van Litouwen, zou ik maar zeggen. Wat voor evenementen doe je nu? Ja, dat is van de havendagen wat heel groot is tot... ik heb aanstaande zaterdag ben ik in Café Driewegen en dat is gewoon een klein bruin kroegje. Daar kan 60 man in, max denk ik. Dus zo breed is het. Het is van een paar duizend tot heel klein. Ja. En eigenlijk is alles leuk. Dus dat, Ja, je bent ook echt wel een bekende in de streek. ja, hier wel, ja. Ik zeg tegen de kinderen altijd, ik ben wereldberoemd in Zeeuws-Vlaanderen. Dus dat, maar daar houdt het ook echt, daar houdt het ook echt op. Maar dat is wel leuk. Dus dat, Ja. Je hebt ook echt wel een fanclub. Of, ja, wel veel mensen die het altijd volgen, die veel komen kijken. Ik treed veel in Vlaanderen op. Daar zijn mensen nog meer dan hier heel trouw. Dus als ze het leuk vinden, die komen altijd. Die komen altijd kijken en dat is gewoon leuk. Dat is, ik vind doe het je een ook hele iets speciaals voor je fans? Te weinig. Ja, ik maak dit en daar doen we dan... En wat is dat? Dit is mijn laatste cd geweest. De nieuwe komt eraan. Maar op het moment dat dat gepromoot moet worden, betrek ik er ook altijd bij. Zorg ik dat bekend is waar die promoties gaan zijn. Dan vind ik het gewoon leuk als ze daar ook bij zijn om te kunnen kijken en om dan iets terug te kunnen geven. Maar je moet het ook zien als iemand die mij altijd volgt, die dan een speciaal feestje geeft. Ja, dan ga ik die ook helpen. En als je mij contacten, maar soms kan ik daar zelf ook iets mee betekenen. Maar het kan ook zijn bij een... ik heb laatst een uitvaart gedaan van iemand die was zijn vader verloren. Daar bellen ze, goh, zou je dat zien zitten? Ja, eigenlijk niet, want ik vind dat heel zwaar en heel beladen. Dat geloof ik. Maar dan, Ja. Zo kan je wel iets terug doen. En Ja. dus dan doe ik dat ook. En dat vind ik wel, als je iets terug gaat geven is mooi. Ja. Dus op die manier doe ik dat. Je hebt daar een paar cd's voor je liggen. Hoeveel cd's van jezelf heb je nu gedaan? 2. Gemaakt? Oké. Deze 2 heb ik zelf gemaakt. Deze 2 heb je zelf gemaakt? Ja. En de derde komt er nu aan, daar zijn we mee aan het werken. Dus dat, Oké. ja. Oké. Wat is de status van de derde cd? Ben je nog liedjes aan het schrijven? Of Nou, in principe is het schrijfproces is wel klaar. Ik heb een selectie gemaakt en die ging heel slecht. Ik kon heel slecht selecteren. Dus ik heb er 22 over. Dus dat betekent eigenlijk dat het een dubbelaar wordt. Maar ik ga er ook geen één meer weg doen. Dus het wordt echt 22 nummers. Dus de liedjes zijn geschreven. Bij de meeste zijn de banden ook al zover klaar dat ik die kan gaan mixen. En bij sommigen heb ik zelfs al wat demo's op kunnen nemen. Dat ik in ieder geval weet hoe het ongeveer moet gaan klinken. Mag ik jou vragen, hoe selecteer je dat? Een liedje. Hangt eigenlijk een beetje van het thema af. Voor de laatste cd heb ik een heleboel gevoelige liedjes geschreven. Omdat dat ook een periode was dat ik had er nodig, moest ik wegschrijven. En nu wilde ik een heel vrolijk album maken. En dan moet ik mezelf er ook wel toe zetten dat ik vrolijk blijf schrijven. Dus dan vallen de zware nummers af. En dat is even het selectieproces. Ik wil een rock'n'roll album maken. Ouderwetse rock'n'roll. En dan moet dat ook een beetje rock'n'roll blijven. Dat is interessant, Ja. iets voor ons. Ja, wie weet, wie Ja. weet. Maar we hebben volgens mij een klein stukje vanuit een optreden van jou heb je meegenomen. Ja, En daar gaan we nu heel even naar kijken als dat lukt. kan. Ja. Lukt. Zo mooi, mijn God, wat is ze mooi. Steeds weer betoverd door die lieve stoute lach, die mij onkwetsbaar maakt. We vlogen elke dag, gevoel dat groeit als ik dicht bij je ben. Het wonder dat je brengt en waar ik nooit aan ben. Zo mooi, zo mooi. Mijn God, wat is zo mooi. Wauw. Wauw. Super Nou, ja. hoor, geweldig. Applaus, applaus. Dat is de titelsong van, of in ieder geval het eerste nummer van de vorige cd. Ja. En als ik het dan zo hoor, dan ben ik eigenlijk wel een beetje trots. Vind ik wel leuk. Dat mag je zeker zijn. We zijn trots op jou. Ja. Waar was dit? Want dit was een optreden In ergens... Middelburg. Oké. Was toen, dat is denk ik een jaar of 5 geleden, 4. Was het een heel groot festival.
Toen mocht ik na Django Wagner en net voor Nielsen. Dus ik stond helemaal mooi geprogrammeerd. Oh, Er mooi. stond 4000 man voor mijn neus. Dat was echt wel, en dit was een liedje van mezelf. Ik had allemaal covers gedaan. En bij deze kon je een speld horen vallen. En dat vond ik echt wel heel, Dat is bijzonder. heel Ja, de mooi. tekst, Ja, hè? precies. Nou ja, mooie Ja, tekst. want dan landt het. Dus dan, Ja? Ja, dat is wel leuk. Dat Als was echt iedereen leuk. inderdaad de muis stil is, dan weet je dat het inderdaad impact heeft. Ik ging het podium af en je zag hem net al even. Nielsen was daar ook. Die moest na mij direct op. En die zegt, ik ken al die liedjes, maar die laatste kende ik niet. Ik zei, dat kan kloppen, die is van mij. Dus die, ja, dat is mooi. Dus dat is wel, was ook alweer grappig. Ja. Als je nou zelf muziek, want je bent heel veel met muziek bezig natuurlijk. Wat is jouw persoonlijke smaak? Wat vind jij nu leuk om naar te luisteren of van te leren of geïnspireerd te raken? Altijd begonnen, dus bij mij komt Elvis komt altijd terug. Dus ik luister in periodes van alles, maar Elvis komt altijd terug. Ik weet niet anders dan dat ik in mijn bed lag en Are You Lonesome Tonight lag te zingen. De hele dag. Dus dat weet ik nog. En ja, André Hazes natuurlijk, senior. Dat is echt wel iets wat altijd terugkomt voor mij. George Michael vind ik ook geweldig, ook qua teksten. Dat is dan Engels, maar dat is ook heel diep altijd. En dat vind ik wel, Ja. ja. dat is ook best breed. Ook weer Qua een het goede heel- artiest, hè? Ja. Ja, Ja, dat vind ik ook. een hele brede smaak als het gaat om wat jij dan... Ja, ik vind alles mooi. Ik heb het wel eens eerder verteld. Ik heb ooit in 1 week heb ik 2 concerten bezocht. En dan was ik de dinsdag ben ik naar Julio Iglesias geweest. Oh, leuk. Was geweldig. En de donderdag ben ik naar Metallica geweest. Zo, En dat was net zo geweldig. Dus zo breed zit mijn smaak in elkaar. Dus dat is wel een tegenhanger, hoor. Ja. Julio Ja. en Metallica. ja, hè? dat is ik inderdaad vind zo. het allemaal mooi. Ja, Dus dan, ik ook. Als het goed gebracht wordt, dan, Ja. dan geniet ik er echt van. Ja. Maar over die cd. Je gaat een nieuwe cd maken. En ik had begrepen dat je ook investeerders zoekt. Ja. Hoe moet ik dat zien? Nou, ik heb een cd maken kost wat geld. Dus ik heb daar zelf al veel in geïnvesteerd. Dus qua muziek en muziek maken, instrumenten die gespeeld moeten worden. Straks studiotijd. Maar om hem te maken heb ik gewoon nog mijn budget niet rond. Dus ik ben aan het zoeken naar investeerders die mij daarbij willen helpen. En het is eigenlijk een pakket waar niet ingewikkeld is. Ik heb een pakket van, je investeert €500. Het is niet een gift of een lening die je me verstrekt. Je doet €500 doe je in de pot. Zodra alles klaar is, wordt die €500 ook weer teruggebracht. Wat ik het leukst vind, is mensen die ik goed ken en die mijn muziek goed kennen, dat die daarin participeren. Waarom? 1, omdat die het leuk vinden met het eindresultaat daarbij betrokken te zijn. Dat is 2. En 2, die kennen mij goed. Dus die weten ook dat de inleg terugkomt en dat daar een pakket dan zit die boeken mij ook. Dus als jij een pakket van €500 kiest, krijg je 2 optredens van mij voor de helft van de prijs. Dus dan heb je ook een rendement, zeg maar. Dus zo probeer ik Ja, dat wel te doen. leuk bedacht, ja. Ja, vroeger ging ik naar een bank, maar dat is tegenwoordig niet meer zo makkelijk. Dus Nee. dan gaan we het op deze manier proberen. Ja. Dus dat is wel... Ja, Dat is wel een spannend. hele leuke manier om het voor elkaar te krijgen, Ja. denk ik dan. Dat vind ik ook. En ik zeg het, ik betrek mensen erbij die dat heel erg leuk vinden. Die mij dat ook gunnen en die daar ook met aandacht naar luisteren. En dat niet iemand die zomaar zegt van nou weet je wat, doen is leuk, gewoon eens mijn geld gooien. Dat vind ik helemaal niet leuk. Nee. Dus ik wil gewoon de mensen betrokken zijn. Heb jij enig idee wanneer dat die uitkomt, die cd? Ik wil hem eigenlijk af hebben voor de zomer volgend jaar. Dat wordt spannend, maar dan is in ieder geval volgend jaar is die klaar. Dus dan moet hij op de markt zijn. Maar Jacco, we zitten in een behoorlijk digitaal tijdperk. Ja. We hebben YouTube, we hebben Spotify. Ja. Waarom dan een cd? Eigenlijk is het een heel simpel verhaal. Ik zit hier niet in om geld te verdienen, dat is 1 ding. Maar als je alles via Spotify en iTunes en allemaal dat soort dingen doet, moet je heel veel streams hebben voordat je er ook maar iets van krijgt. Dat is 1. Dus voor het geld moet je hem niet op Spotify zetten. 2, de ervaring is dat bij optredens, als ik een cd aan iemand overhandig en dat hij daar iets voor moet betalen, dat altijd nog leuk is. Ik doe bijvoorbeeld avondmarkten, dan verkoop ik 30 cd's op een avond makkelijk. Gewoon mensen die op vakantie zijn zeggen, god dat is best leuk die jongen. Ja, die nemen we mee, leuk. Die hebben dan, je zet op de schoorsteenmand of je steekt die in je laptop. Sommige mensen hebben gewoon nog een cd-speler. En die hebben gewoon nog een leuk tastbaar aandenken. Ja. Ik wacht ook altijd lang voordat ik dingen op Spotify zet. Gewoon om die reden. Anders raak ik er nog vanaf.
En ja, is het voor iedereen aantrekkelijk. Je Dus. moet denk ik ook zien, net als als je een leesboek hebt. En luisteren, maar een leesboek, dan heb je iets in je handen. Ja. Klopt. Ik koop nog steeds boeken. Ik koop kookboeken. Ik kan het allemaal van het internet downloaden. Ja. Maar ik vind het gewoon nog leuk om te bladeren. Dat is met dit ook. Er zit een boekje, je kan er nog even naar kijken. Ja. Het is tastbaar. Mooi. En dat blijf ik ook gewoon doen. Dus dat, Nou ja, je ziet het volgens mij ook weer terugkomen als je natuurlijk andere artiesten ook inderdaad weer de LP... vinyl is gewoon terug, vinyl helemaal, weer Ja, teruggehaald, cassette. zeg maar. En Cassetje. cassettes natuurlijk. klopt, ja. Maar Mensen even, kopen voor je pick-ups en cassette recorders. ja. Maar jij zegt net, 30 jaar geleden ben je begonnen. Dan heb je ook een hele periode doorgemaakt hoe je dan op dat moment moet optreden. Want daar zit ook volgens mij een wereld van verschil in. Ik ben nog begonnen met cassettes, gewoon echt cassettes. Daar had je, volgens mij was het een of andere winkel die had karaoke cassettes. En daar zocht je dan alle nummertjes bij en dan had je een geluidsman en die gaf je cassette 1 nummer 7, cassette 2 nummer 3. En zo had je je repertoire. Dat later werden dat dan cd's, dus die kon je dan branden, dan brandde je in een set. Dat had wel als nadeel dat je helemaal niet flexibel kon zijn. Nou, daarna kregen we een minidisc, dat was al een hele vooruitgang, maar daar kon je heel makkelijk mee scrollen. Ja. En dan kon je gewoon gedurende de opleiding van, dit loopt niet zo lekker, ik ga wat doen. Of die vraagt dat, dan ga ik wat doen. En nu is het allemaal USB of de laptop, dus dat, of je telefoon of je iPadje. Zo gaat het nu, dus dat werkt prima. Nou, maar ik denk allemaal teruggaan naar, Ja, naar dat de cd-cassettes. Je ziet nu al bij de vinyl. Ja. Dat Klopt. zie je ook. Ja. Ja, ik denk toch dat mensen graag nog iets in hun handen hebben. En het mee kunnen draaien en kunnen laten zien van kijk eens wat ik heb. En gewoon nog een keer de hoes lezen. Dat vonden we vroeger het leukst toch? De achterkant lezen, tekst meelezen. Ja. Dus ik denk nooit dat het helemaal weggaat. Ik heb inderdaad zelf ook nog wat LP's thuis staan van ooit, zou ik maar zeggen. Maar inderdaad ook al de cd's die daarna gekomen zijn, natuurlijk gewoon, die heb ik gewoon inderdaad nog in mijn bezit. Dus dat gaat ook niet weg. Ik heb geen mogelijkheid meer om het af te spelen, maar ik heb het nog wel. Mij kan nog in de auto. Ik heb nog een cd-speler. Ah, ja. Dus dat Oké. Dat zegt Nou, iets dan over kan mijn je auto, misschien denk ik. eens Maar... meerijden. Ja, precies. Ja, de rijd boxen ik zijn mee wel naar het goed. volgende Ja. optreden in Dat kan. 3 Graag. weken. Welkom. Ja. Waar treed je, want jij treedt best veel op, waar treed je nou het liefste op? Wat vind je nou het allerleukste om In te een doen? kroeg. In een kroeg. gezellig. In een café, ja. Ik kijk elk jaar uit naar de kermis in Terneuzen. Dan sta ik meestal in een café, bierwinkeltje. En dan een thuispubliek. En ik hou daarvan. Dan is iedereen lekker los en een sfeertje. En heel toegankelijk. Ja. Ja. Niks zo van... Nee, alles is heel... je bent ook weer... de helft van de mensen ken je. Ik vind het gewoon leuk. Je bent heel benaderbaar. En andersom ook. Mensen zijn dan benaderbaar. Dus Ik een hou er groot het meest van. festival, Dat is ook leuk, omdat die entourage is wel eens een keer leuk. Als je een keer heel mee mooi op te een heel maken, groot... Net ook, dan zie je hem op het grote podium staan. Ja, daar heeft ook iets. Maar die combinatie is wel eens leuk. En als ik mag kiezen, speel ik liefst gewoon in een kroegje. Dus Ja, een echte zeeuw. ja. dat denk ik wel. Ja, een echte Zo zeeuw. nuchter mogelijk. Ja. Tot slot, we hebben het net gehad over je cd en over investeerders, zeg maar. Stel dat de mensen zitten te kijken en die zeggen van, goh, daar wil ik wel eens wat meer over weten. Hoe kunnen ze jou vinden? Hoe kunnen ze jou benaderen? Je vindt me op Facebook heel makkelijk. Ik ben de enigste Jaco met S-J-A-K-C-O. Dus je kan maar 1 keer raakschieten. En anders stuur mij een berichtje naar Jaco, dezelfde manier, @zeelandnet.nl. Kijk, Dan heel makkelijk te benaderen. helemaal leuk. Ja. Nou, ik denk dat wij eens Ja. moeten gaan plannen om naar een Ja, optreden nou, van Jacques. naar Jacques feestje. Ik denk dat we dat eens gaan doen. Ja, En wat doe je zaterdag? Ik ben in 3 weken. oké. Lijkt me een prima plan. Ja. Zo. We wensen iedereen een fijne avond. En we gaan je zeker naar Jacques feestje komen. Jacques, dankjewel voor je aanwezigheid. Graag gedaan. En Bedankt om te iedereen, komen. dankjewel namens ons voor het kijken.